Nis vatar va animal vi thrèanadh chun on trials, sheepdog trials. Va wefsa peli coin. Va tunnagan moran coin mundi samsdi. Bi. Va nu hunje pitje vi keer coin coin-chaorach. Arus tu ilach coin-chaorach. Agus mer vi pitje coin-chaorach kulangen an. Va tunnagan cearcan tunnagan en coin-chaorach agus vi cearcan tunnagan y mersa clws. Mer vi kulangen. Sin met een vaak een merse clws er een toosach open aan de cearcan. Och, er een tunnagan. Maar we gaan gisteren toosach logen er een keurie. We gaan er vaak al weg toen ze zo clws en de cearcans en de tunnagan. Ja, tunnagan en de cearcans en tunnagan. Er een sokker hier, ja. Dus we gaan gisteren. De leed nu daar en ze kunstag den konje vi. Het alleen wie de pialam kan alleen. Ach, richt wie de koning maar in bliane ik trials en Colbhasa. Oh right. Ik kan wis bij de gas. Oh, maar bij de kruidjes agus richt wie zijn die koning ik trials en Colbhasa. Ach, je dacht hun bliane en dus. Jim eigenlijk. Ach, in de kunja mag richt wie ring me jij. Koers bij Jim was wat Colbhasa. Vashinja tu suas an motorboot gordi. Aha. Papa teke pavischa esinagus water vi tot traste kujura. Het was dingen asterek voor jura. Speaking tu suas seviching vig water plain keeper and coin. Suas seviching agus jay ne trials agus kilis afarkes jay. Tjute ook een viskertje in je raasje is vaak. Paar moeren met wat trials in hele koetjach. Je paar moertje. Dat is er maar een tjoe. Van moren dingen toe in de trials. Agus van moren een rug koning in de trials. Dan weer keeper. Ze goede veren. Ik kan hem zien. Ach, hij werd een rare goed uit de niche. En je opa zouden bij hen wie thrèanadh chun rond ze bij. Fem toe moran faitje agus moran mogelijk over ten goed hebben kan je de kaart naar hem. Fem je moran doen agus faitje werd een small faitje je moest je had kan doen je voor agus fem ik een koevie kortel. Fem je kortel hele. Fem ik. Hoe zeg je goed is dat toch? Schaal je hoe je woorden een koe kazais. Sin kan mogelijk men haakt. Kan mogelijk. Moran mogelijk. Aice me sin jecht mee kon je erin. En je run trials. Aice me pretty sharp.